Hoe voeg je een ondertiteling toe in YouTube? Open YouTube. Ga naar je kanaal en klik op YouTube Studio. Dan zie je een knop in de linkerkolom met ondertiteling. Je kiest een video die je wilt ondertitelen. Als je op toevoegen klikt, kan je een transcript of getimed ondertitelingsbestand toevoegen indien je dit hebt. Je kan ook handmatig zelf je ondertiteling typen bij nieuwe ondertiteling maken. Ik ga eventjes terug. Het is handig om te weten dat YouTube automatisch al een ondertiteling voor je maakt. Als je klikt op automatisch, kom je bij deze ondertiteling terecht. Een nadeel is dat YouTube niet alle zinnen goed verstaat en dat de ondertiteling bij gevolg vol fouten staat. Een voordeel is dat hij wel goed weet wanneer er iets gezegd wordt, waardoor je de tijden niet meer volledig moet ingeven wanneer welke zin moet verschijnen. Je moet dus enkel de zinnen aanvullen of veranderen die YouTube zelf niet helemaal juist heeft verstaan. Onder de video kan je aanpassen wanneer en hoe lang de ondertiteling getoond wordt. Als je alles juist hebt gezet, klik je op Bewerkingen publiceren. Als je nu naar de video kijkt, staat er van onder een toetsenbord. Als je hierop klikt, verschijnt de ondertiteling bij je video. Dit was de Easy This Is How You Do van vandaag. Tot de volgende keer.